havo 2017, tijdvak 1, tekst 3. My little patch of prairie. En mijn kleine stukje prairie. We kijken weer eerst naar de vragen. This prairie project is getting to me. Eerste zin. Uit welke zin later in de tekst blijkt dat de schrijver op het punt heeft gestaan het project te stoppen. Dat staat dus ergens in de tekst. Dat betekent dat we die vraag niet als eerste in de eerste alinea zullen vinden. Daarna zie je dat het wel weer aardig op volgorde loopt. Ja, 2, 3, 4, 5, 6. Allemaal keurig per alinea. Dus die eerste die zou je normaal gesproken wat later doen. Ik ga hem dadelijk wel aangeven als we daar zijn. Hey, the gap in paragraph 2. Nou, gaat invul dingetje. Bij een invulopgave altijd van belang de zin na de invulling. Daar staat heel vaak het antwoord in. En uiteraard weer bij signaalwoorden. Die heb ik weer groen gemaakt bij jullie. Hey, this prairie project, man, is getting to me. The problem started when my kids grew up. With 3 teenagers in the house, I didn't worry about the lawn. If things got shaggy, I pointed my finger at whoever looked the most content and sent him or her out to mow. Toen die kinderen had, maakte hij zich geen druk over. Hij liet gewoon die kinderen de tuin maaien. But the kids grew up. My wife had a job in town. We sold the goats. And one morning, I looked out and saw 5 acres of lawn that needed to be mowed. And I was the only one home. Dus ja, ik dacht, ja shit, dan moet ik het zelf gaan doen, hè. That's when I started thinking about the wonders of native grasses. Just let the prairie grow and the buffalo and the wildfires will keep it healthy. It sounded perfect. Being lazy, well, to be ecologically sound. But this was my problem. The seed mix planted had 33 varieties of seeds. And that's 30. Nou, dan gaat hij even verder. Hij zegt, hij heeft dus geen zin om die tuin te maaien. Dat blijkt, want hij liet het altijd die kinderen doen, of zijn vrouw of zo. Hè. En toen dacht hij, nou weet je, als ik nou gewoon zijn gang laat gaan, dan doet de buffalo en de wildfires en dan brandt het wel af als het nodig is. It sounded perfect for him, hè, want hij wil niet maaien. Being lazy, well, ecologically sound. Aan de ene kant lui, maar nou ja, is die ecologically sound? Is dat de reden waarom hij het doet? Nee, hij doet het gewoon omdat hij geen zin heeft. Hè? Als je dan naar de invulling kijkt, forgetting to be ecologically sound, nee, het zal wel ecologisch sound zijn. Hè? Pretending, ja, dat wel, want eigenlijk doet hij het gewoon omdat hij lui is. Refusing, nee, hij weigert het niet, het komt er gewoon goed uit. En daarom is die antwoord B. What becomes clear about the writer in paragraph 3, dan wordt daar duidelijk over. The problem was, nou, wat zegt hij? Het probleem was, er komen dus 33. Hij planted 33 varieties of seeds, 32 more than I'm used to seeing in a field. Hè. Eigenlijk dacht hij tenminste dat er maar 1 soort in een veldje moest staan. En dat had hij namelijk van zijn vader gehoord. Hè. Dat komt in het volgende stukje. 3 decades of farming taught me that anything in a cornfield that isn't corn is a weed. A weed is onkruid. Hè. I have vivid memories of my father growling, a tree in the wrong place is just a weed. If it sticks up or sticks out, whack it off. Simple rules that are easy to live by. Dat was eenvoudig. Vader zei, als het er niet thuis hoort, gewoon eruit. So what am I supposed to do with this anarchy growing outside my windows? I can't even tell what's supposed to be there and what isn't. Ze zeggen, wat moet ik nou? Want ik heb nou 33 soorten eigenlijk. Hè? Dus vroeger was het eenvoudig. Zijn vader zei, eruit halen. En nu weet hij dat niet meer. Nou, wat staat er dan bij de vragen? Was hij het niet eens met zijn vader? Dat is antwoord A. He disliked having to do any work in the garden. Ja, dat klopt wel. Daar had hij geen zin in. Maar dat staat niet in deze alinea. He feared he had bought seeds of inferior quality. Heeft hij slecht zaad gekocht? Nee, dat staat niks over kwaliteitszaad. He needed to reconsider his ideas about gardening. Ja, hij heeft het wel over hoe kijk je daar tegenaan. Hè? Vroeger mocht je er maar 1 hebben en nu staan er in één keer 33. And he used to strongly disapprove of orderly lawns. Vroeger, hij vond, als het er netjes uitzag, had hij een hekel aan. Dat staat dus niet. Dus 10, antwoord D. Now, how did he feel about the project at first, according to paragraph 1? Wat vond hij ervan in eerste instantie? Was hij confident, vol zelfvertrouwen, in de war, schaamde hij zich of was hij relaxed? We gaan even kijken wat hij ervan vond. The first year, nothing grew. Eerst jaar groeide het niet. I was glad I lived a quarter mile from the closest road. Ik was blij dat ik een stukje van de weg af woonde. Nou ja, als je blij was, dan groeit er niks. Hij was blij dat hij een stukje weg was. Als je daar blij aan bent, dan heb je niet graag dat mensen het zien. Hè?
Dan heb je eigenlijk al het antwoord hoor. En eigenlijk gaat hij dat verder nu uitwerken. Hè. Daarna komt een voorbeeld. Je ziet dat heel vaak in teksten, hè, dat de eerste zin van een alinea, dat is vaak zo'n algemene stelling. En in het stukje daarna, dan komen dan voorbeelden of uitleg. Hier zie je het ook. Visitors would check out the bare dirt baking in the sun where the lawn used to be. It was scattered with outbreaks of scrawny vegetations and I could see the questions in their eyes. Het ziet er dus niet uit. Hier en daar groeit er wat, maar het ziet er niet uit. I would be preemptive, saying, en eigenlijk hij wil ze dan voor zijn, preemptive. Yes, this is my new prairie, a haven for wildlife, and a thing of beauty for my soul. Dat maakt een soort smoesje. Most people just patted my shoulder. Die sloeg hem op de schouder en changed the subject. Ik begon ergens anders over. Maar de aanwijzing, de sterkste aanwijzing, staat dus eigenlijk in die eerste regel. I was glad I lived a quarter mile from the closest road. Dus hij schaamt zich er een beetje over. En dat is antwoord 11c. Schiet lekker op zo. We gaan naar 12. De gap in paragraaf 5. Nou, eerst maar eens eventjes of dit of iets anders. Even though, hoewel, dan krijg je een soort tegenstelling. In other respects, in andere opzichten and under the circumstances, onder die omstandigheden. Maar dit zegt nog weinig. We gaan even gewoon naar paragraaf 5 kijken. I always dug it up a couple of times. Vraag. Welke vraag was dat ook weer? Dat was wanneer die allereerste vraag. Hij heeft op punt gestaan het project te stoppen. Nou, hier heb je nu mensen. Dus vraag 8 moet zijn alinea 5. But a friend who'd gone through the same process advised patience. Sleep, creep, leap, he said. This is prairie shorthand. Shorthand is een soort steno. Ja, steno gebruikt niemand meer, maar het was een manier om heel kort iets te zeggen. Op te schrijven eigenlijk. So it's prairie shorthand for how native grasses establish themselves. Hoe grassen eigenlijk groeien. Puntje, puntje. It's something wildflower salesmen say because 3 years is the statute of limitations for fraudulently selling lint dust as seeds. My friend said it would be 3 years before I would know how things were going to turn out. This is prairie shorthand, zegt hij, voor hoe grassen groeien. Puntje, puntje, it's something wildflower men say. Het is dit. Of hij zegt, het is dat. Dus hij noemt eigenlijk 2 dingen die het kan zijn. Hij zegt niet de een is een gevolg van de ander. Het is dit. Eigenlijk zegt hij het is dit. Of het is dat. Nou ja, waar kom je dan op uit? 12a. Either that or. Which of the following fits the gap in paragraph 6? En wat je moet onthouden, de aanwijzing zit er heel vaak na. Na de invulling. Sowieso altijd doorlezen tot het gat. En dan een stukje daarna. Dus in ieder geval de zin daarna ook weer lezen. Now, seeing the results this year, puntje, puntje. Grass has sprouted and little blossoms are appearing hither and yon. I chopped down some tall, ungainly, weedy-looking things only to find the survivor sprouting lovely purple flowers. Dus nu ziet het er wel uit eigenlijk, hè. Grass has sprouted, gras is er, bloesem komt er, mooie bloempjes heeft hij. De resultaten, dus in feite is het dus nu, komt het tot bloei. Wat kom je dan bij 13? Hij denkt dus, nou, hij schaamt zich, het wordt niks, denkt hij. Hij denkt, heeft hij daarvoor gezegd, ik wil het misschien wel stoppen. En nu blijkt het toch iets te zijn. Nou, het moet dus wel daarop wijzen. Has been a lesson for me? Dat zou dus kunnen. Zie je de results? Als je de resultaten ziet, dan is het wel een les voor me. Hij moet het dus niet stoppen, want het werkt. Made me look like a fool? Nee, want er staan nu plantjes op. Made me doubt even more? Dezelfde reden, er staan weer plantjes. Proves I do not have green fingers? Weer dezelfde reden, er staan plantjes. Dus het is gelukt. En daarom is 13a. En dat was dit, tekst 3.